Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Ik heb de laatste dagen wat minder video's kunnen maken. Heel druk met andere dingen, dus ja, dat is erbij ingeschoten. Het is wel zo dat er fundamenteel niks nieuws is in die oorlog. We zien nog steeds in het oosten van Oekraïne dat Oekraïne terug moet. Dat ze steeds meer terrein weggeven aan de Russen, althans weggeven. Daar moeten de Russen een hele hoge prijs voor betalen. Wat we daar wel zien, kleine verandering, zijn plaagstoten terug. Op het moment dat Oekraïne het idee heeft van zij hebben zich te ver naar voren gewerkt, dan slaan ze toe. Dat is een verandering ten opzichte van eerst. En je ziet dus ook dat bij Pokrovsk, dat daar stukjes land terug worden veroverd. Dat is nieuw, dus dat is dan wel opvallend. Ook opvallend is dat we eindelijk een keer echt gehoord hebben hoeveel verliezen er geleden zijn voor wat betreft infanterie-gevechtsvoertuigen. Oekraïne heeft er naar verluidt 2000 verloren. Dus dat is een heleboel. En die worden aangevuld door de Verenigde Staten met Humvees. De Verenigde Staten heeft 10.000 Humvees en er komen er 2.000 of 3.000 van Amerika naar Oekraïne toe om die verliezen in die infanterie-gevechtsvoertuigen te compenseren. Dus dat is dan op zich wel goed dat ze gecompenseerd worden, want ja, anders dan zou het echt wel een probleem zijn. Maar dus eindelijk een keertje dat Oekraïne toegeeft dat er toch wel aanzienlijke verliezen worden geleden. Maar ze staan nog steeds in het niet bij de verliezen die de Russen lijden. Maar ja, Rusland heeft natuurlijk veel meer materieel al vanuit de basis en veel meer manschappen. Dus in die zin is ieder verlies voor Oekraïne altijd zwaarder, ja, als het 1 op 1 gaat. Nou, in het Koerskgebied is nog steeds die strubbeling gaande. De Russen vallen in het westen daarvan aan. En de Oekraïners die zijn daar aan het verdedigen en tegenaanvallen aan het doen. Maar het blijft daar mistig hoe het er precies uitziet. Het is nog steeds gaande. Dus het is niet zo dat wat die Russen al eerst zeiden van we hebben het al helemaal heroverd. Dat is zeker niet het geval, want anders zou er niet nu nog steeds mistig over gesproken worden. En dus in die zin is daar echt wel wat aan gevechten gaande. En daar komen ook die Noord-Koreanen. En dat is niet voor niks, denk ik dan, dat ze daar worden ingezet. Ten eerste omdat het in Rusland is. Rusland heeft dan toch nog wel een terughoudendheid om ze in Oekraïne zelf in te zetten. Want dat is weer een stap verder. Maar daarnaast is het er ook zo dat de Russen niet in staat waren om die Oekraïners daar zelf weg te krijgen. Dus iedere hulp is mogelijk welkom. Dus dat kan dan ook. Een laatste punt wat ik wil bespreken is dat Zelensky eigenlijk best wel boos is op de Verenigde Staten. Hij heeft zijn vredesplan gepresenteerd. Daar zat een openbaar deel in, daar zat een geheim deel in. En delen van dat geheime deel zijn gewoon bij de pers gekomen. Dus je kan, als je Amerika informatie geeft, kan je er niet van op aan dat het ook daadwerkelijk geheim blijft. Dat vind ik toch wel erg. Onder de vorige president was dat schering en inslag, want die gaf zelf al direct alle geheime prijs. Onder de huidige president vind ik dat wel erg, want daar zou ik beter van verwachten. Nou is het niet 100% zeker dat het vanuit de Verenigde Staten is, want vanuit NAVO kan het ook. Maar de specifieke zaken waar het om ging waren echt op Amerika gericht. Dus ik kan me indenken dat hij dat ook alleen maar aan de Verenigde Staten had voorgelegd. Dus ja, dan is het dan toch wel terecht dat hij daarop redelijk boos is naar de Verenigde Staten toe, omdat niks geheim blijft. En ja, dat is in een oorlog natuurlijk wel van belang dat er zaken geheim blijven, zodat je de vijand ook echt kan verrassen. En dat is iets waar Oekraïne heel goed in is, maar niet als Amerika iedere keer alles weggeeft. Daarmee is dan ook in 2023 dat zomeroffensief. Waarschijnlijk hebben de Russen alles geweten, omdat het gewoon direct doorgebriefd werd naar Rusland, wat er ging gebeuren. Dus dat toen mislukt is, dat kan me indenken. Oekraïne weet nu, zeker nu, dat er niks geheim blijft. Dus die zullen er ook naar de toekomst toe, dingen die ze willen gaan doen als verrassing naar Rusland toe, zullen ze zeker geheim willen houden. Nou had ik gezegd, laatste punt, misschien dat ik er toch nog eentje bij doe. Het lijkt erop dat er toch geheime gesprekken gaande zijn tussen Rusland en Oekraïne om elkaars energiestructuur intact te houden. De Russen willen heel graag dat Oekraïne ophoudt met raffinaderijen bestoken. Oekraïne wil heel graag dat Rusland ophoudt met de elektriciteitscentrales te raken. Nou, die twee dingen, daar kunnen ze misschien elkaar vinden. Wat we ook zien, ik ga toch nog even door, is dat Oekraïne de laatste 2 weken enorm veel alcoholfabrikanten aan het raken is. En de alcohol is niet alleen maar voor de boers, die is er ook voor raketvloeistof en brandstoffen. Dus
in die zin is dat toch ook een militair doel. Het is een beetje bij de haren bijgesleept, maar het is het wel zo dat die alcoholfabrikanten, dat toch een interessant doel is. Ja, het maakt in ieder geval alcohol duurder in Rusland. Wat is erger dan alcohol duurder maken in Rusland? Voor in ieder geval de Russische mannen. Russische vrouwen kan ik me indenken dat die er anders naar kijken. Maar de mannen die lusten wel een slokje. En ja, dat slokje gaat steeds duurder worden. Dus zeker als nu die alcoholproductie echt enorm wordt teruggebracht door die aanvallen van Oekraïne. Iedere keer weer een verrassing. Hè? Op het moment dat Oekraïne een aantal keer een raffinaderij aanvalt, dan gaat Rusland daar meer bewaking zetten en laten het dan op andere plekken zitten. En dan verschuift het gewoon naar het volgende onderwerp. En ja, daar hebben ze weer eventjes een paar dagen vrij spel, totdat je merkt van oké, de Russen die gaan de zaak verplaatsen en dan verplaatsen de Oekraïners het ook. Dat spel blijft gaande en Oekraïne is daar nog steeds ontzettend goed in om heel structureel en heel gefaseerd daar die aanvallen te doen. En ja, ze bereiden dat ontzettend goed voor. Dus wat dat betreft doen ze het ook goed. Ze zijn de onderliggende partij in deze oorlog. Maar als je dat zo ziet, wat voor verliezen ze toebrengen aan Rusland, dan zou je dat zo niet zeggen. Het is wel zo dat de oorlog voornamelijk wordt gevochten in Oekraïne. Dan ben je altijd de onderliggende partij. Maar dan toch zie je dat ze zoveel aanvallen in Rusland uitvoeren, dat die kostprijs van de oorlog dan ook wel echt wel door Rusland betaald wordt vanwege die drones die Oekraïne Rusland instuurt en die daar enorme schade berokkenen. Nou, daar wil ik het dan nu wel bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. En kijk eens op die site of daar misschien ook wat leuke dingen voor je staan waar je wat mee kan doen. Dank voor het kijken. Houdoe! Ik heb ook nog iets anders leuks voor je. Dat is namelijk het VIP Premium abonnement. In verband met de lancering van onze Maximum koppeling. Je kunt jouw effectenrekening koppelen aan mijn effectenrekening. In mijn effectenrekening hou ik vooral hoog dividend aandelen bij. Dus gemiddeld dividendrendement tussen de 8 en de 12% zit vooral ook onder andere in REITs, Real Estate Investment Trust. Heel interessante aandelen. En dat kun je nu ook afnemen in combinatie ook met een gratis toegangsbewijs voor een eendaagse training. Als je daar interesse in hebt, klik dan eventjes op de link onder deze video, meld je aan en op die manier kun je dus je rekening koppelen aan mijn rekening. Je krijgt een volledig overzicht welke hoge dividend aandelen ik heb en waarom ik ze heb gekocht. En je kunt op onze kosten kun je ook naar de eendaagse training. Dus meld je onder deze video aan via de link.